Om de vrede terug te brengen naar hun eigen thuisplaneet Cybertron, werd eens, lang geleden, een buitenaardse robotmacht genaamd Autobots gedwongen strijd te leveren tegen een andere robotmacht uit de ruimte, genaamd de Decepticons. Gedurende deze onmenselijke strijd bracht het lot beide supermachten naar de aarde. Tijdens deze gigantische strijd stortten alle robots zo gewelddadig op aarde neer dat ze ogenschijnlijk zonder enig leven meer dan 4 miljoen jaar onder het aardoppervlak verborgen bleven. Totdat hun energie opnieuw werd opgewekt door een zeer krachtige vulkanische uitbarsting. En ze zo weer tot leven werden gebracht en de eeuwigdurende strijd van vooraf aan werd voortgezet. Een van de vele geheime krachten van de robots is hun vermogen om te kunnen transformeren in andersoortige gedaanten. En deze te gebruiken om zichzelf te vermommen en zich aan te passen aan het leven op aarde. Men noemt de robots daarom de Transformers. De Autobots maken de verdedigende partij uit. Zij moeten immers de planeet Aarde met al haar waardevolle schatten en natuurlijk de mensen die erin leven beschermen. En zij zullen bovendien een nieuw ruimteschip moeten bouwen als zij ooit nog terug willen keren naar hun moederplaneet Cybertron. Ga nu mee naar een spannende episode uit de strijd tussen de Autobots en de Decepticons, waarbij je kunt meelezen in het bijbehorende boekje. En elke keer wanneer je deze Transformer herkenningstune hoort, dan is het tijd om de bladzij om te slaan. Nu niet langer getreuzeld, dus op naar de Transformers! Spike schreef in zijn dagboek: ik vraag me af wat de Decepticons van plan zijn. Het is alweer meer dan een week geleden sinds ik enig teken van hen vernam. Hij legde zijn dagboek weg en liep naar zijn vader, die samen met een groep Autobots werkte aan de mammoettaak om de Autobot ruimtekruiser te herbouwen. Eens hoopten de Autobots met de hulp van twee aardse vrienden terug te keren naar hun eigen planeet Cybertron. Het werk aan de ruimtekruiser ging goed, maar brandstof ging een probleem vormen. Of we vinden een energiebron om hem te voeden, legde Spike's vader uit. Of de kruiser zal hier eeuwig blijven staan. De gigantische gestalte van Optimus Prime, de leider van de Autobots, doemde op. Dat mag nooit gebeuren, zei hij. Wij moeten terug naar Cybertron. Onze plicht ligt erin de kwade plannen van Megatron en de Decepticons te verijdelen. En om onze planeet te herstellen tot een wereld van vrede. In de schuilplaats van de Decepticons ging Megatron tekeer tegen zijn onderdanen. Het gaat allemaal veel te langzaam. Ons ruimteschip is bijna klaar, maar onze voorraad energieblokken is nog steeds minder dan we nodig hebben. De Decepticons krompen ineen onder Megatrons woorden. Behalve Starscream. Het gaat allemaal veel te langzaam omdat Megatron zwak is, spotte hij. De Decepticons hebben een leider nodig. Geen bevende oude gek. Als ik de leiding zou hebben, zouden we al lang alle Autobots van deze ellendige planeet hebben afgesliept. Onze energieblokken zouden vol zijn. En Cybertron zou nu het centrum zijn van een groot ruimterijk. Mijn rijk! Megatron draaide zich naar Soundwave. Stuur Basso weg! Laat verder wegzoeken! We moeten nieuwe energiebronnen opsporen! Soundwave wierp de kleine cassette uit die ogenblikkelijk transformeerde in de vogelachtige robot Basso. Operatie zoeken, rapporteer, commandeerde Soundwave. Actieradius zoekactie, 500 kilometer. Basso schoot de lucht in met zijn machtige mechanische vleugel. Hij cirkelde eerst een paar keer om zijn richting te bepalen. En toen begon hij zijn zoekactie. Zijn camera's registreerden alles waar hij overheen vloog. Infrarode en ultraviolette sensoren verzamelden informatie en sloegen die op in zijn elektronische computergeheugens. Een mini-radaraftaster zocht er objecten die te ver waren voor de camera's. Bussa's vluchtenteller registreerde nauwlettend hoeveel kilometer hij had gevlogen. Spoedig kon worden gezien dat hij dichterbij het verste punt van zijn vluchtbereik was gekomen. Toen hij over de laatste kilometer van zijn zoekgebied vloog, gaf de radar opeens een waarschuwend geluidssignaal. Er was iets interessants aan de hand. Het signaal werd elke seconde sterker, maar hij mocht niet verder dan hem was opgedragen. Toen hij aan de rand van zijn zoekgebied kwam, maakte de mechanische vogel een scherpe draai en spoedde zich vervolgens terug naar de basis van de Decepticons. Soundwave zag Bussa als een roofvogel neerschieten op de basis. En binnen een tel had de metalen vogel zich weer getransformeerd in een cassette. Soundwave ving de cassette op zijn borst en snelde ermee naar Megatron. Megatron stopte de cassette in de afspeelmachine en schakelde de knoppen van het videoscherm in. Ze zagen beelden van het land waarover Bussa was gevlogen. Er waren bossen, bergen en rivieren en soms ook huizen en kleine dorpjes. Maar ze zagen niets dat ook maar leek op een energiebron om hun interruimtelijke kruiser van kracht te kunnen voorzien. De cassette was bijna afgedraaid. Megatron draaide zich kwaad om naar Soundwave en hij riep hem terug.
Ik hoor een zwak radarsignaal, zei hij. Voorbij het eind van het zoekgebied. Hij schakelde nog eens aan de videoknop. Ik adviseer direct inspectie. Dit zal ik dan persoonlijk gaan onderzoeken, zei Megatron. En jij gaat mij vergezellen, Soundwave. Snel daarna waren ze in de lucht, op zoek naar de locatie die ze op het radarsignaal hadden gezien. Toen hij ze in de verte zag verdwijnen, mompelde Starscream... Megatron wordt steeds onzorgvuldiger. Hij is gek om er alleen met die tot leven gebrachte bandrecorder Soundwave heen te gaan. Maar mijn tijd zal nog komen. Ik voel het. Binnenkort zullen de Decepticons mij gehoorzamen. Dan zullen ze weten wat het is een echte leider te hebben. Hij draaide zich om en liep met grote stappen weg. Hij moest zijn plannen volledig uitwerken tot één grote operatie als hij zijn kans zou krijgen. Ze waren al een heel eind op weg toen Soundwave sensoren iets vooruit en onder hen begonnen te bespeuren. Hij dook naar de grond. Megatron volgde. Het landschap was heuvelachtig. Onderaan liep een smalle vallei met een weg erdoorheen, waarop een klein busje reed. Autobots! Schreeuwde Megatron. Nee, zei Soundwave. Mensen, ongevaarlijk. Advies, niet aanvallen. En de twee Decepticons vervolgden hun weg opnieuw. Toen Megatron en Soundwave over de heuvels verdwenen, vervolgde het busje zijn weg door de vallei. Er zaten twee mannen in. Wel, professor, zei de bestuurder. We zullen gauw weten of uw solarenergiesysteem succes heeft. Ik weet het al, antwoordde de professor. Het is te succesvol. Er is meer energie dan we kunnen gebruiken. Er is nog veel werk te verrichten. Het dal werd nu breder. Ze kwamen bij een hoge omheining met een stalen poort die hen de weg versperde. Door een druk op de knop in de bus gleed de poort open en reden ze een immens complex binnen. Massieve machines torenden boven het busje uit. Ze parkeerden voor een klein gebouw, halverwege de valleioppervlakte. Hoge balken op stalen onderstellen ondersteunden vier reusachtige glazen schotels. Samen vormden ze een vierkant van meer dan een kilometer wijd. Kabels en stalen buizen liepen naar een kleinere schotel in het midden tot vlakbij het gebouw. Van de kleine schotel spoot een brede straal van gouden energie op het glimmende metaaloppervlak van een enorme bol die balanceerde op het statief van dunne metalen stangen. Binnen het gebouw controleerden de professor en zijn assistent de instrumenten. Misschien moeten we hier iemand voor vast installeren, zei de assistent. Dat is niet nodig, zei de professor. Het hele complex is compleet automatisch ingesteld. Ze verlieten het gebouw en reden het complex af. De stalen poort ging weer open en gleed zachtjes weer dicht nadat ze waren gepasseerd. Het stof van het busje was nauwelijks neergedaald of er kwam beweging aan de rand van de vallei. Daar waar de zon flikkerde op blinkend metaal. Megatron en Soundwave stonden op een heuveltop en keken neer over de vallei. Megatron wist dat ze hadden gevonden waar ze naar zochten. Natuurlijk, zei hij starend naar de enorme schotels. Energie van de zon! Groots! Hier kunnen we alle energieblokken vullen die we nodig hebben. Stuur een bericht uit, Soundwave. Ik wil de totale Decepticon strijdkrachten hier bij elkaar hebben. En wel heel snel. Op de Decepticon-basis luisterde Starscream aandachtig toen Megatron's orders door de radio binnenkwamen. Decepticons naar het solarcomplex. 32,5 kilometer van de basis. Afkomend op 234 graden. Verzamelen bij het gebouw in het midden van het complex. Eindelijk! Schreeuwde Starscream. Zijn hersencircuits hebben gefaald. Hij heeft zijn laatste fout gemaakt door mij te laten weten waar hij te vinden is. Als de nacht valt, zal de machtige Megatron een roestige hoop oud ijzer zijn. Hij riep Rumble bij zich. Verzamel de anderen voor onmiddellijke actie, beval hij. Stel geen vragen, maar geloof me als ik je zeg dat deze dag een historische dag voor de Decepticons zal worden. Je moet precies doen wat ik je zeg. Maar Megatron... Megatron, dat hoor ik altijd al, schreef de Starscream. Na vandaag zal niemand die naam nog hoeven te gebruiken. Decepticons, opschieten! Op de Autobotbasis was alles nog rustig. Ironhide zei... Ik denk dat ik een kleine trip naar de heuvels ga maken om even te ontspannen. Hij transformeerde in zijn busvermomming, startte de motor en reed het landschap in. Na een tijdje stopte hij bij een lage heuvel. Misschien is het goed om even naar de radio te luisteren, sprak hij in zichzelf. Hij schakelde zijn luchtantenne op het dak van het busje in en zocht al draaiend als een radio naar de goede golflengte. Niks dan, dat zijn alle boodschappen, mopperde hij. Hij bleef nog even draaien toen hij door een wirwar van stemmen en muziek iets totaal anders opving.
Hij zette de volumeknop harder en trachtte de antenne in de juiste richting te houden. Het volgende moment scheurde hij op topsnelheid terug naar de basis. De Autobot stormde naar buiten toen Ironhide met gierende remmen in een wolk van stof tot stilstand kwam. Decepticons! Schreeuwde hij. Op grote snelheid in het luchtruim. Ik heb hun signalen opgevangen. Kijk wat je kunt vinden, Hound, zei Optimus Prime. Hound activeerde zijn radar en infraroddetector. Samen luisterden ze naar een vaag gemompel van radiosignalen. Ze trekken weg, zei Optimus Prime. Volgens Ironhide's oriëntatie zijn ze onderweg naar de woestijn. Wat zouden ze daar moeten? Het enige wat ik weet is dat daar een soort regeringsonderzoeklaboratorium is. Misschien zijn ze van plan dat te bezoeken, zei Spike. Eén ding is zeker, zei Ironhide. Ze zullen er niet aankomen met een doos chocola. Wel, we zijn niet uitgenodigd op de party, zei Optimus Prime. Maar ik denk dat we beter een kijkje kunnen gaan nemen. Ik zal de zaak met die twee mensenvrienden onderzoeken. Jazz, houd je gereed om op een bepaald moment een doeltreffende kracht te sturen. Ik houd contact via de radio. Snel transformeerde Optimus Prime in zijn vermomde truck. Spike en zijn vader klommen in de cabine. Ik heb nooit gedacht dat ik ooit eens een vrachtwagen zou besturen, zei Spike. Ik ook niet, antwoordde zijn vader. Zeker niet in een truck die ook nog tegen je kan praten terwijl je erin rijdt. Iedereen klaar? Vroeg Optimus Prime. Daar gaan we. De reusachtige oplegger kwam in beweging en begon al dreunend vaart te krijgen richting het verre Solar onderzoekstation. Ondertussen leidde Starscream de Decepticons snel over de heuvels in de richting van de vallei, waar Megatron en Soundwave ongeduldig stonden te wachten. Een licht flitste aan op Soundwaves borstkas. Decepticons binnen een laag frequentiebereik, rapporteerde hij. Uitstekend, zei Megatron. Dat geeft ons precies genoeg tijd om ons voor te bereiden. Door de lucht kwamen de Decepticons over de heuvels. Beneden hen lag het Solarcomplex en in het midden lag het gebouw waar Megatron en Soundwave hun zouden ontmoeten. Starscream lachte venijnig toen ze naderbij kwamen. Ah, opgelet, zei hij. Ik wil alle krachten tegelijkertijd op de grond. Iedere Decepticon in positie volgens mijn orders. Vuur op mijn commando. In een bliksemactie stortten de Decepticons zich naar beneden en omsingelden meteen het gebouw. Er waren geen ramen, alleen maar een metalen deur. Ze hielden hun wapens op de deur gericht en wachten zwijgend af. Toen stapte Starscream naar voren. Kom naar buiten, Megatron! Schreeuwde hij. Je macht is ten einde. Als je berouw zult tonen, zal ik misschien zelfs genadig voor je zijn. Vanuit de schaduw van een van de gigantische solarschotels flitste en bulderde een fusilleerkanon. De lading scheurde een lange groef in de grond vlak naast Starscream die door de ontploffing de lucht in werd gesmeten. Megatron stapte naar voren, gevolgd door Soundwave. Zijn rokende wapen nog steeds op zijn gevallen rivaal richtend. Zo, dus jij wilde genadig zijn, Starscream, zei hij. Jij zult nooit een Decepticon-leider worden, want Decepticon-leiders tonen nooit medelijden. Zij zijn meedogenloos. Zij zijn ook sluw. Denk je werkelijk dat ik hier voor jouw plezier zal zitten wachten? Starscream kroop over de grond. Spaar me, Megatron! Smeekte hij. Ik zal je sparen deze keer, zei Megatron. Maar niet omdat ik genadig ben, maar omdat de Decepticon-leider praktisch moet zijn en ik elk paar handen nodig heb om de ruimtekruiser te herstellen en terug te keren naar Cybertron. Spaar de dag dat ik je niet meer nodig zal hebben. Megatron wendde zich tot Soundwave. Maak de energieblokken gereed, beval hij. Optimus Prime stopte op de top van een heuvel. Beneden in de vallei liep een weg in de verte. Spike klom uit de cabine. Die zal ons in de juiste richting voeren, zei hij. Ze reden de weg op en na een paar minuten bereikten ze het complex. Spike stapte uit en probeerde het stalen hek te openen. Op slot, zei hij. Geen probleem, zei Optimus Prime. Hij deed de laadklep aan de achterkant van de vrachtwagen naar beneden. Kom er maar uit, Waller, zei hij. Ik heb het gevoel dat er werk voor je aan de winkel is. De verkenningsauto van de Autobots rolde eruit, de weg op. Hij reed onder de onderkant van de beveiligingsomheining heen, terwijl Optimus Prime transformeerde. Opstaand torende hij boven de omheining uit. Terwijl hij naar beneden reikte, pikte hij Spike en zijn vader op. Toen, met een reusachtige stap, ging hij over de omheining heen het complex binnen. In de verte glommen de enorm weerspiegelende schotels en de schitterende metalen bollen. Een drukte van belang in hun schaduwen liet zien dat de Decepticons hard aan het werk waren.
De reusachtige leider van de Autobots en zijn mensenvrienden maakten een grote cirkel om de rand van het complex om te zien wat hun vijanden aan het doen waren. Roller ging snel voorop. En toen stopten ze. Wat kun je vandaar nog zien? Vroeg Pike. De Decepticons laden hun energieblokken op. Daar, uit die enorme bol, antwoordde Prime. We kunnen beter de anderen oproepen, zei Spike. Daar is geen tijd voor, zei Optimus Prime. Het lijkt erop dat ze bijna klaar zijn. We moeten ze op een of andere manier stoppen. Jullie hebben toch energiewapens? Zei Spike. Ja, antwoordde Optimus Prime. Maar ik wil een gevecht vermijden. Wij zijn hier slechts de gast op jullie planeet. Het laatste wat ik wil is onnodige schade aanbrengen aan deze zeer waardevolle uitvinding. We moeten snel en onverwacht vechten. Maar het belangrijkste is, de energieblokken moeten worden vernietigd. Vanuit de bescherming van een rotsachtig uitstulpsel keken Spike en zijn vader naar de werkzaamheden van de Decepticons. De Decepticons werkten hard. Ze hadden de magnetische klemmen gebruikt om de energiegeleiders te bevestigen aan de metalen oppervlakte van de energieomzetter. De geleiders gaven de zonne-energie over aan de lege energieblokken. Een ketting van Decepticons stapelde de geladen blokken een eindje verderop, dicht bij de omheining die rondom het complex liep. Er waren nog slechts een paar lege blokken, die lagen te wachten om te worden gevuld. De vier enorm weerspiegelende schotels waren vanzelf de zon gevolgd. Maar de enige kleine schaal in het midden bracht zijn stroom van gouden energie in de omzetter. Toen zijn vader hem aanstootte, draaide Spike zich om. Daar is ons wapen, fluisterde hij. Ik denk dat de kleine schaal op een draaitafel staat, zodat die kan worden ingesteld. Als ik daar door het gebouw binnen kan, dan denk ik dat ik in staat ben om de controlepanelen te vinden. Hij begon naar voren te kruipen. Spike stopte hem. Laat mij gaan, vader, zei hij. Ik ben kleiner. De Decepticons zullen me niet zo gauw ontdekken. En voordat zijn vader hem kon tegenhouden, sprong Spike van de ene schaalplaats naar de volgende, op weg naar het gebouw in het midden van het complex. Binnen een paar minuten stond Spike bij de muur van het gebouw. Hij kroop naar de metalen deur. Gelukkig waren de Decepticons aan de andere kant hard aan het werk. Spike greep de deurknop, maar er gebeurde niets. De deur was op slot. Hij pakte zijn knipmes. Misschien kon hij het slot openkrijgen. Nee, dat ging niet. Hij had hulp nodig, en wel snel. De Decepticons waren klaar met hun werk en maakten hun instrumenten nu los. Spike keek omhoog naar de helling waar zijn vader en Optimus Prime zaten verborgen. Terwijl hij zijn mes zo hield dat de zon op het lemmet scheen, begon hij te seinen. Optimus Prime zag de flits het eerst. Wat is dat? Fluisterde hij. Het is Spike, zei zijn vader. Hij zijn morsetekens. Er moet iets aan de hand zijn. Hij las het signaal. D-E-U-R, deur op, S-L, deur op slot. Dit zal het gewenste resultaat opleveren, zei Optimus Prime. Het is een standaard onderdeel van de Autobot-reparatieuitrusting. Een multifunctioneel stuk gereedschap met geluidsgolven. Zeg Roller, kom eens hier. Met een gerammel van elektronische spullen kwam Roller aanrijden. Optimus Prime nam het speciale stuk gereedschap en stak het in Rollers opslagruimte en zond hem snel naar beneden waar Spike wachtte. Soundwave had de leiding over de laatste werkzaamheden bij de stapel energieblokken. Plotseling keek hij op. Iets had zijn aandacht getrokken. Er was een lichte beweging geweest naast het gebouw. Hij keek een ogenblik, maar zag niets anders. Het was waarschijnlijk een van die vreemde aardse schepsels geweest die overal op deze afgelegen planeet schenen te zijn. Zonder dat Roller er zich van bewust was dat Soundwave een glimp had opgevangen toen hij door het gras was gereden, stopte hij vlak voor Spike. Spike vond het multifunctionele gereedschap dat werkte op geluidsgolven en keek ernaar. Hij was verward. Het leek niet veel. Hij drukte op een knop aan de zijkant. Er gebeurde niets. Hij draaide naar de deur en met een lichte klik hoorde hij het slot opengaan. De volgende minuut was hij binnen. Eén voor één brachten de Decepticons verslag uit aan Soundwave. Hun uitrusting en energieblokken werden allemaal gecontroleerd en verbeterd. Soundwave wilde aan Megatron gaan rapporteren, maar stopte plotseling. Zijn sensoren hadden iets waargenomen. Het volgende ogenblik gaf hij alarm. Indringer, indringer, menselijke indringer betrapt. Ogenblikkelijk vormden de Decepticons een beschermend schild rond de kostbare energieblokken. En wacht, er gebeurde niets. Geen schoten, geen plotselinge aanval. Dan schreeuwde Starscream... De zonnemachine, hij draait doel!
richtte zijn nulstraalprojector op de heen en weer slingerende schotel. Maar het was te laat. De gouden zonne-energie werd niet langer in de omzetter geleid. De stralenbundel werd gericht op de stapel energieblokken. Een seconde lang trilden ze met een superenergie van 1 miljoen trillingen per minuut. Toen ze in een verblindende vuurbal uiteenspatten. De Decepticons werden alle kanten opgesmeten en lagen her der verspreid toen hun laatste kostbare energie opflikkerde en stierf in de verschroeide aarde. De verbijsterde en verslagen Decepticons stonden wankelend op hun benen. Eén voor één keerden ze terug naar hun basis. Megatron was de laatste die ging. Hij wierp nog een laatste blik op de rokende energieblokken en zag Optimus Prime met Spike zijn vader met grote stappen de heuvel afkomen. Prime! Schreeuwde hij. Ik had kunnen weten dat je hierachter zat! Op een dag zal je spijt hebben dat je je met zaken van de Decepticons hebt bemoeid! Met een woedende grom steeg Megatron omhoog de lucht in. Om weer terug te keren naar zijn basis en meer plannen te beramen om de Autobots te verslaan. En zijn uiteindelijke zege over Cybertron te vieren.